Het systeem verspreidt een hoogtonig geluid, ongeveer 18.000 hertz. En jongeren kunnen dat horen en vinden het dan vervolgens heel hinderlijk. Of zo. Ik zou er niet blijven zitten in ieder geval. Ja, de toon die de mosquito uitzendt, die wordt typisch gehoord door jongeren zo ongeveer tot 25 jaar. Er zijn altijd uitzonderingen naar boven en naar beneden. Er zijn jongeren die zoveel geluid uit hun iPod hebben gehaald dat hun gehoorvermogen al beschadigd is. Ja, nee. Dat doet echt pijn. Ja, maar ja, alsjeblieft af. Ik weet niet of dat de juiste manier is om jongeren te verjagen. Je gebruikt geluid als middel om een eind te maken aan overlast. En de vraag is natuurlijk, wat is erger? Is die overlast, is dat minder belangrijk of minder ernstig dan het feit dat de kinderen zeggen dat ze een irritant geluid horen? Wat niet schadelijk is, wat geen pijn doet. Wat gewoon zorgt dat ze ergens anders naartoe gaan. Dat is alleen voor jongeren? Hoor je dat niet? Ik hoor niet. Hallo. Ja. En waarschijnlijk de hond ook niet. Ja, Thomas van den Bossen ging de machine uittesten waarmee jongeren worden weggejaagd, zoals ook met sommige beesten gebeurt. In de Bloemekeswijk in Gent proberen ze jongeren op een andere manier van de straat